Wij staan hier samen met een brand die zo dadelijk gaan optreden op Kramrock. Hallo, dag. Zijn jullie eigenlijk nog nerveus voor het optreden dat het, jullie zo dadelijk gaan geven? Ja, een beetje wel. Zo gezonde... Allee, nerveus is een raar woord, maar toch wel, zo, toch wel een beetje zo, ja. Wat brengen jullie eigenlijk? Is het nu electropop of is het pure rock and roll? Dat is een goede vraag. Vanavond zal het pure rock and roll zijn. En wat is pure rock and roll voor jou? Electropop. En voor jou? Ik vind hoe dat Elvis met zijn been shakte, dat vind ik echt rock and roll. En zo zijn er nog een hoop dingen eigenlijk. En dat eigenlijk wil zeggen, van niet conform de norm. Er is een deel conform en er is een deel dat eigenlijk zodanig persoonlijk is. En dat vind ik dan weer heel tof zo. En kunnen we dat ook terugvinden in een brand? Absoluut. Namelijk zijn schoenen. Die zijn echt ongelooflijk rock'n'roll. Niet, je denkt, oh, dat zijn gewone botten. Maar niks is minder waar. 'S Avonds beginnen die te leven, eigenlijk. Dan begint die... Voilà, en dat is heel rock'n'roll. Dat is waar. Nog plannen voor de brand? Want ja, 2009 ging trouwens het jaar worden van de verovering van Nederland. Zijn jullie geslaagd? Die is bezig, hè. Nederland is niet op één jaar veroverd. Maar nee, we gaan nu een najaarstour doen. Een tiental optredens, geloof ik, in de clubs. We hebben juist Lowlands gespeeld, dat was zeer leuk. En voilà. Tegen dan is Nederland veroverd, denk ik. Ja. Hoeveel steden heeft Nederland? Je mag dat niet zo zien van ah, veroveren. We zullen wel zien. Wat komt. Zeker. Ik hoop van wel. We zijn alleszins hard aan het werken. En we zijn van plan om 12 albums tegelijk uit te brengen. Zet dat maar als titel van uw interview. 12 albums. Zal ik zeker doen. Heren van de brands, veel succes bij jullie optreden nog. Merci. Wipe that semen off your face and sing it like you mean it.